1. Ja. Rechtsafvoor wordt links 22 niet snijden, sluit. Let op. Plus linksafvoor wordt links 20 over bult rechts 0. Wordt 50 rechts 30 lang. Sluit. Plus linksafvoor niet snijden. Rechts 0 wordt bult rechts 28 sluit. Let op snijden. 100. Rem voor bult rechts 22 wordt piège. Rechts 30 verlaten grind. Plus linksafvoor. Rechtsafvoor. Linksafvoor. 80 bult wordt rem glad. Voor 50 rechts 30 lang sluit epingle. Wordt links 60 smal handrem. 100. Zeer lange links 28. En 80 rechts 28 verlaten snij. 50, let op. Rem voor bult voor rechts 28 koord. Wordt zeer lange links 30. Vlot en aanhouden. Plus bult links 20 aan voor wordt bult rechts 15 aan voor koord 120. Bult rechts links aan voor 100 links aan voor voor bult 150. Einde van rij, let op. Bult rechts 15 snijden. Wordt zeer lange links 25 sluit. Plus rechts 18 vlot niet snijden. 100. Rechts 10 snijden sluit. Plus links 20. Plus links 20. Rechts 25 snijden. 50 links 10 sluit af vol. Plus bult lange rechts 15 af vol. 150 T links 30. 150. Lange rechts 18 af vol niet snijden. 100. Links 28 glad en breed. Vlot. Wordt links 28 laat snijden glad uit hè. 150. Lange rechts 28 sluit glad. 200. Links 10 af vol. 80 links 15. Rechts 10 af vol snijden. 80 rechts 10 af vol snijden. Plus lange links af vol wordt let op. Rechts 0 wordt links 30 sluit. Kalm snijden. 50. Rechts 18. Plus rechts 10 af vol. Wordt let op links 20. Plus bult links 0 wordt 50. Let op rechts 28 verlaten. Plakkaat. 100. Lange links 30. Glad. Epingle. Vlot. 80. Rechts 50. Epingle. Plus links rechts af vol. 50 rem voor rechts 0 wordt chicane. Links 30 rechts 60. Voorplaatsen. Links 30 rechts 60 handrem. En links 30 wordt rechts 28 sluit. Let op. 200. Zeer lange rechts 10 sluit tot 20. Let op. 100. Lange links 28 snijden. Finish. Die bordeurde, dat was juist hè? Dat was inderdaad juist. Tien. 5, 4, 3, 2, 1, start. Rechts 28, vlot. 50, rechts afvol. 50, rechts 22, misschien afvol plus links afvol. 80, lange rechts 28, grind epingle. 100, lange links 50. 100. Links 50, over bult 100, na plakkaat. Lange rechts 50 snijden, niet snijden, wordt links 60. Wordt links 60, handrem 50. Links 32, wordt rechts 30, glad opletten. Plus
Bult 100, plakkaat, rechts 28, verlaten koord. Plus, linksafval, rechts 10 afval, niet snel over Bult. 100, linksafval, wordt rechts 15, wordt Bult links 0, rem voor Bult 50, lange links 28 koord. Plus rechts 15 afval koord, plus linksafval 150, linksafval en 100, rechts 30, niet snijden. 50, links 15 afval, 100, rechts 15 afval, plus rechts 10 afval, 200, top is rem voor links 25 koord. 150, en de Bult is rem voor 100, rechts 25, sluit, wordt links 50, handrem vlot nemen. Allee, Bult links 15 aan vol, 250, voor plakkaat, lange links 20, zeer vlot, 300, rechts 28 verlaten, lange rechts 28 verlaten, opletten glad uit, hè, rustig. 80, rechts 10 aan vol, wip, let op, plus links 20 snij, 100. Bult rechts 15 snij, plus links 0 wordt 50. Rem glad, rechts 28 koord en glad uit. 250, Bult aan vol, 250, aan Haag, rechts 20 koord, zeer vlot. 200. Links 15 aan vol koord, 150. Links 15 aan vol snijden, 400. Links 10 aan vol. Links 10 aan vol, 150. Links 15 koord, 250. Links 0, direct rem voor chicane. Links 30, rechts 30. Vlot. Rechtsafval wordt links 25 koord, wordt 50, links 60 epingelen niet snij, 120, rechts 28 vlotten niet snijden, 50, Bult links 10 afval, 150, links 10 lang misschien afval, 150, links 20 vlot, 100, links 18 plus rechts 15 afval, 150 links 25, plus rechts afval, koord, 150, zeer lange rechts afval, rem op top voor 100, rechts 25, koord, 250, kruispunt, rechts 30, verlaten snij. 100, Bult afval, 250, rechts 0, links 0 wordt 80, lange links 25, sluit en koord. 100, rechts 28, diep snijden, vlot en breed. 200 aan paal, flying finish. Het begin was een beetje moeilijk, maar daarna was het goed gepakt, hè? Ja, begin is een beetje stroef geweest. Dat was niet...